goed leerd ha. Ik heb dat heel veel leerd. Ik had gewoon les doen. God, wat... Wat ik hun leerd heb. Ik heb hun leerd wat een slechte leraar is, wat een leraar vooral net wat maakt, wat een leraar wat maakt. Ik heb ze leerd Oosterklasse heel gauw op stanja kiest als leraar zijnde. En ik heb ze leerd hoe een leraar makkelijk voor de klasse wij best te kennen. Ja, ik kan ze eigenlijk zien wat de leraar net wezen maakt. En wat Fries betreft heb ik ze gezocht om het zo Fries mogelijk te houden. Maar dat slaat ik zelf niet van altijd. Dat zou ongeveer. Oh, dit is zo'n band bij de hand. Aha, wat vind ik van Fries? Nou, jullie doen jullie best maar houd voor mij van Nederlands, Fries met ondertitels graag.